toch nog een laatste vraag. We zitten hier bij een vrij nieuwe studentenvereniging. Het zijn geen lobbyisten, voor geen van beiden. Het zijn studenten. Wat voor mening was uw mening over deze studenten? Of zijn we lobbyisten, zal ik maar zeggen? Ik was, als ik kennis maakte met Casper en het Ledenblad zag en de kalender zag, was ik zeer onder de indruk. Ik denk dat jullie erin geslaagd zijn om op zeer korte termijn een zeer indrukwekkende en efficiënte organisatie uit te bouwen. Inhoudelijk zijn wij zeer goed verheugend om vast te stellen dat je buiten al de kaders van de politieke correctheid durft te denken. Zo zijn er nog wel meer verenigingen. Maar wat u ook onderscheidt daar is dat je buiten de referentiekaders durft denken van een andere politieke correctheid die ons wordt opgedrongen, en dat is de partijpolitiek. En het is zeer goed, zeer blij om vast te stellen dat er toch nog een hele hoop mensen zijn die zich realiseren dat we niet alles moeten geloven wat de partijpolitici ons inlepelen en dat we ons daartegen moeten verweerstellen. En ik wil u dan ook van harte proficiat wensen met het werk dat je gerealiseerd hebt. Het is zeer indrukwekkend. Wel, het verheugt mij dat er jonge mensen zijn die bereid zijn om enige inspanning te leveren tot denkwerk. Dit is iets wat je eigenlijk van de jonge mensen niet verwacht. Heden ten dagen, als je de algemene tendens hoort. Maar ik stel vast dat er hier een groep is die bereid is om ook over moeilijke dingen na te denken. Die ook het lef heeft om te zeggen, kijk, wij zijn elitair, want wij doen iets anders. Alleen blijf ik ook zeggen, het elitaire mag u niet ervan weerhouden om bij het volk te staan. Om in het volk te staan. Alleen denk ik dat jonge mensen van uw kaliber moeten zeggen, wij willen de Aristoi zijn. En wij zullen daarvoor gaan. En dat zie ik wel zitten in die groep. Dus doe zo voort. Ik wil bij deze de sprekers bedanken. Voordat we aan mijn favoriete deel, de vragenronde toe komen. Een applausje zou ik zeggen. Dat was fantastisch.